Het weer wordt maar weer een simmerdag. Van de morgen is het wat meer bewolking, van de middag meer zinnen en van de scootjes nog een aardig koeltje. Maar het zou stadig gewoon rustiger worden. Joen en vannacht noffelijk waren. We kunnen de barbecue nog wel in boeten zetten. Warmte om een uur wacht, 20, 21 graden, net volle wind. Vannacht komen ze op mist, maar zo'n 12 of 13 graden. En dan op de morgen. Dat wordt een dag met wat zinnen, maar ik een paar buien of buikjes. Maar ik denk dat wij het betere waar van Nederland hadden. De meeste zinnen en het meest droege waar. Dat geldt voor uw dag. De temperaturen moeten nog altijd wijzen. Ik denk zo'n 20 of 22 graden. En de wind komt uit verschillende richtingen, zwak op zijn heetst matig. Het wordt zwier van de scootjes, denk ik. En dan terug naar sneeuw. Een orendag. Nou, in de jontijd de nacht van sneeuw op sneeuw al wat buien, al wat meer buien, hebben we sneeuw een buiig waartype. Ik kunt hem terug zinnen, buien, maar kon ze op tonger. En ik kon ze op winst dus een waarschuwing voor de wetensporter. Temperaturen, 19 of 20 graden en een matige ontkrachtige wind in het westelijke richting bij. We zetten terug naar het fruitsjoch. Dan komen we het zin. Een manje moet nog wat zinnen, vooral in het watergebied. Maar ik rij er en de kinderen flink wat ruim vallen. Een buiig karakter. Temperaturen, 19 graden. Tiese, 17 graden, roen uit koele dag. Maar in het watergebied op een nij wat zinnen. Die had ik voor de eilanden dus. En verder buiig en ruim. En op basis is het zo'n 18 graden. En hebben het denk ik geen zinnen. En hebben het nog altijd nu ruim. Maar, na een waasje of tongetje, gaat het heel de goede kant op. We met de morgen, maar weer even in het waarsje.